Welkom. We gaan weer hetzelfde doen als we normaal doen. We openen deze training met paas kaatsoefeningen, ja? Dit is rolstoelhockey. En, ja, ik krijg als gewoon hockey, maar dan in een elektrische rolstoel. Nou, dat is toch wel een aardig verschil. Ja, dit is wel even, ik vind het persoonlijk wel wat meer werk dan gewoon hockey eigenlijk. Want ja, hij heeft die rolstoel eerst besturen moest en dan moest de bal controleren en moest het spul om die hen in de gaten houden. Dus ik vind het wel een aardige multitask sport om het zo te zeggen. Ja, hij doet elke keer hetzelfde wieberen hoor. Heb je dat door? Hoeveel je dorst het al? Ik doe het nooit zo'n 2 hier. En hoe kreeg je ervan te jaren? Ik woon in een woonvorm en daar hebben we zo'n hockey in. Dus ze vregen dat ik mij wil. Ja. En ze zagen meestal mijn hand stikken, want die hebben net zoveel. Ja, maar de theestuk is maar gewoon, je zit vast op een stoel. Omdat ik een beperking heb, ik heb een spierziekte, Duchenne. En daardoor kan ik net meer naar een handstrikspedie, omdat het minder is worden. Dus dan ben ik eigenlijk meer met de kracht bezig en net met het speeltje. Maar is dat net extra lastig? Het is lastig, maar er zit dat is maar goed kerst mijn handstikkerspedie, dan is die goed mijn theestikspedie. En Esther, dan bist het enigste hockeyfamke hier. Ja, dat klopt. Ik ben het enigste famke in het team. We binnen die orenvrouwen. Nou ja, die willen net, of waren het net. Dus dat is vaak ik. Want is het echt wel een spannende sport? Ja, wel, want er wordt keihard beukt en ja, het is wel een ruige sport. Dus had je hem dadelijk een wedstrijd door en dan zullen wij actie. Ja, dan zul je hem wel actie, ja. Oké, zo meteen nog even partijvorm. Jij gaat de partij kiezen. En jij. Ik had hem al achter. Ik zit net permanent in een rolstoel, maar ik heb een mobiliteitsprobleem, een probleem in mijn spieren. Dat heet dystonie in de medische wereld. Dat heeft er eigenlijk voor zorgen dat ik gewoon net echt in de sportdwang ken. Ik heb wel op zaalvoetbal zitten en beide is lekker mooi. Ja. Ik bedoel dat je in een rolstoel sport gewoon net zegt dat de sport minder mooi is. Want die zullen gewoon dezelfde passie en dezelfde strijd in de sport. Dus dat is prachtig om te zien.